Dit is Radio Eenhoorn via de kabel op 94.1 op het beeld, 96.1 in Minaldemerdeel en via de ether op 107.5 megahertz. Geachte luisteraars, binnen en buiten het Koninkrijk der Nederlanden. Om, hoe donker en moeilijk de tijden ook zijn, te blijven vertrouwen. Net vergeten. Met name het deel in het beeld in de Tweede Wereldoorlog. 24 weken lang Else Tongesdieting van Saus bij Radio Eenhoorn. Presentatie Geert van Thun. Goedenavond en welkom bij aflevering 22 van Net vergeten. Na de ontregeling van het duistere libben van verleden weken praten we joen oer en mij nabestaan van slachtoffers. Els hier is er op 4 mei de dodenherdenking. We staan dan even stil bij de slachtoffers van de Tweede Wereldoorlog. Dat binnen de momenten waarop een protte mensen veromdenken aan de verschrikkings van de oorlogsjaren. Op de kerkhoven en bij de monumenten wordt pas goed duidelijk hoe heeg de prijs west had voor de vrijheid. Ontelbare mensen, vaak gewone burgers, hebben haar leven joen in de jaren 40-44. Miljoenen binnen om het leven komen in de concentratiekampen. Grut is het tal slachtoffers west bij bombardementen en oorgeweld in de bezettingsjaren. De fascistische nazi-dictatuur had in onze maatschappij diepe wonden slaan. En dat geldt dan met name voor die mensen die te krijgen gewoon hebben, maar de deer van de nooiste. Aflevering 22 van Net vergeten gaat joen oer nabestaan van slachtoffers. In de studio joen 3 gasten. En ik praat eerst met Hille Kaper. Binnen op 12 april 1939 ben het aan Oude Bediek onder Sint-Jabek. Hille Kaper is een broer van Jan Kaper. En Jan Kaper wie in de oorlog marechaussee, maar hij weigerde op een bepaald stuit mee te werken aan het oppakken van joren. Hij was als straf te werk gesteld op een Duits schip, maar wist te ontsnappen. Hij doekte onder in Minetskeer en doet dat te gevaarlijk waard van die onderdak in Ikkerwoord. Daar zette Jan Kaper, alias Blonde Jan, zijn verzetsactiviteiten voort. Hij wie belutsen bij meerdere verzetsdieren. Op 15 april 1944, de dag dat Friesland bevrijd werd, vond de door 24-jarige oude Jan Kaper alsnog de deer in een vuurgevecht met 2 Duitsers. Hille Kaper, broer van Jan Kaper dus, ja, dat wist nog maar, ik zal het in beeld doen, dat was nog maar 6 jaar. Ik was 6 jaar toen de oorlog al op, maar dat, van de oorlog zelf weet ik een verrek klein beetje. Heeft al Jan wel kennen? Ik heb, nee, Jan Berg niet kennen. Kijk, voor de oorlog, nou ja, hij is, ik weet niet wanneer het was, maar toen is hij dan naar politieschool gegaan. Hij is naar Amsterdam gegaan als politie. Marchaussee dan of zoiets. Ja. Ik hem werk niet kennen, nee. Dus was het al van hem geweest, heeft u het overlevering? Dat heb ik allegaar uit de overlevering, ja, dat van jou naar zeggen allegaar, hè. Ja, had je boeken lezen van hem, over hem, dan zie je dat er een vrij rechtlijnig figuur is, die een groot gevoel voor recht en onrecht had. Ja, het was een hele vrolijke jongen, maar hij kon verrekte met hun onrecht. Nee, dat kon hij beslist niet doen en hij had ook graag wel dat alle Nederlanders zo waren, maar ja, die waren niet allemaal zo. Nee. Huh? Hij had dus op die politieschool zitten, ja, toen moest hij in Jorden. Nou ja, hij was daar in Amsterdam al met de illegaliteit aan de gang. Hè? Daar was hij met name, wie of wat het was, dat weet ik ook niet, maar daar bracht hij dan bulletins in de trams, lag hij op stoel. Maar toen moest er ergens brandsticht wezen en daar waren zij te gaan dan van verdacht. Dat zij in de deur is hij oppakt. Ja, ja. En toen is hij eerst in de gevangenis zitten, maar toen later, toen hebben ze hem op een schip te werk gesteld in Duitsland. En hij kon toen in het laatst verrekte goed met die kapitein. Dus hij zei van, waren ze deed bij de grens. Hij zei, nou wat mooi dat ik even naar huis kon, want ik woon vlak over de grens. Om wat schone kleren. En dan kan ik me ook even wassen. Ja. Nou, en dat liet die kapitein toe. Aardige leugen trouwens, want hij weet een hele Dat was een hele grote leugen, want hij woonde aan Oudijk en nou dan in de Westhoek onder Sint-Jabek. Ja. Maar ik bedoel, en dat liet hij dan toe en zo is hij dan onderdoken. Ja, toen is hij onderdoken in Minetska. Daar had hij even zitten, ja, ik weet niet hoe lang, maar dat is niet zo lang geweest. Nee, want toen kwam hij een foto in het politieblad, ja. Opsporing verzocht. Ja, maar ja, want hij was staatsgevaarlijk, hè? En, dat noemden ze zo dan. En toen is hij dan naar Akkerwoude gegaan. Ja. In Akkerwoude, daar had hij hem er ook bezig gehouden met verzetsdaden. Hè? Ja, daar had hij
Nou, daar moet hij nou heel wat deen hebben. Want ja, zien in die tijd, eerst hoorden wij daar nooit wat van. Want er mocht ook, als mem niet eens horen, zo, die mochten ook niks weten van jou. Hè. Die wisten ook niet waar hij zat? Die wisten waar die zat, ja, als mem die jongen wel eens op een fiets zien, hè. Die wisten waar die zat. Ja. Maar ja, ze mochten niks weten uiteindelijk. Dus dat is na de oorlog en dan in de boeken en dat had je er wel zo lezen. En toen ben we dat wat gewaar geworden, wat hij deed. Je men wist waar hij zat, maar wist niet wat hij deed. Hè? Nee, Daar worden niet over nee, praten. daar worden heel zelfs. nooit over praten, dat mocht ook niet. Hè. Nee. Hij had er inderdaad nogal het noorden gedaan. En het rare van het geval is, hij is op 15 april 45 is hij dus doodgeschoten. Ja. Je mem had een voorgevoel. Ja, als mem hij had zelf trouwens, zei ook, hè, ik haal het niet, hè, Ja. zei hij. Dat had hij zelf ook, want in het laatst waren er na een wapendropping. En dat verrekte hij om met heen te gaan. Hij deed overal met, maar dat verrekte hij. Hij deurde niet. Hij had een voorgevoel, dat komt niet, joh, er is wat. Maar toen is hij ook niet met geweest. Maar ons mem die had ook een voorgevoel. Die zei die zondags over, die 15 april, die zei ten ons kort dan van, jongen, dan moest op een fiets naar Akkerwoude, want er is wat gebeurd. Nou, en toen hij dan in Akkerwoude kwam, toen was er ook wat gebeurd. Toen lag hij daar dan in de school. Ja. Dat had die broer had hem daar aantroffen? Die had hem daar toen aangetroffen, ja. Ja. Van waar toch dat voorgevoel? Ja, dat weet Is ik te niet. verklaren? Ik weet het niet. Ze hadden het wel vaker. Ja. Ik weet het niet. Ze had ook eens een keer de mij gezegd, dat heeft niks met de woorden maken, maar ik zei, ik ga nou daar de reet rijden. Ze zei, jongetje, denk erom, wat ik zie in die alle dagen uit die zaal, uit het water halen. En dan gaan we daar de reet rijden en dan gaan we tot de nek toe in. Ja. Een soort Ja, je weet het vooruitziende niet. blik. Ja. Op 15 april is Friesland bevrijd. Ja. Hoe kan hij dan nog doodgeschoten wezen? Ja, kijk eens, ze waren ook zo blij dat ze vrij waren. En ik heb gelezen dat ze zaten in putjes, maar als men niet zei, ze stonden achter een haag en daar kwamen 2 Duitsers aan. En ze hadden de wapens wel bij haar, maar ja, zij wouden die 2 levend in handen. Maar ja, zo waren die Duitsers niet, dus die schoten momentelijk. Dat werd rechtsgierd en dat waren alle 2 dood. Ja. Dus ze waren in paniek en die waren aan het rondtrekken. Die Canadezen waren inmiddels Die waren daar daar in de ook, buurt, ja. hè? Ja, want die Duitsers zijn toen in boerderijvlucht. En toen sommeerden ze om eruit te komen. En toen is er 1 uit geweest. En die dachten ze, hij gaat hem over. Maar toen had hij een handgranaat bij een ander in de leers gegooid. En toen is hij erin vlucht. Ja. En toen had de Canadezen, die had die boerderij, met die beide Duitsers dan, in de brand geschoten. En zo ben die om het leven gekomen daar. Die broer die was dus in Akkerwoude. Die had hem daar aantroffen. Moest die nou het nijs naar je mem toe overbrengen? Ja, hij is met Klok, dat was dan later burgemeester van het beeld. En daarna ben zij naar de oude gegaan en hij had toen het nijs overgebracht, ja. Ja. Zo wil ik gaan. Heeft hij er een herinnering van? Nee, Bij? nee, Nee? nee, dat weet ik niet meer. Ik kan me niet herinneren, nee. Nee. Ook niet wat de reactie was van je mem of ja. Nee, ja, die hele boel met een ander, dat staat me nou goed voor. Maar zien het was 45, dat was niet alleen Jan. Het was 5 maanden later stierf een zuster van 21 jaar aan difterie. En voor ons is dat, ja, de hele boel bijna ander. Niet alleen Jan, het is 45, nou ja, het was voor ons een verschrikkelijk jaar, dat was gewoon zo. Ja. En ik denk ook, dat wij dat ook bewust eigenlijk op de achtergrond scoren hebben. Ik weet het niet, maar we hadden thuis ook niet over praten later. Is daar nooit over praten? Er worden weinig of niks over praten. Nee, ik geloof dat we dat alle keer 45, dat we dat op de achtergrond scoren hebben. Het was verschrikkelijk, ja. Maar dat. Ja. Ja, want ik kan me voorstellen, als het ouder was, dat was toen 6 jaar, maar als het ouder was, begint je ook dingen te lezen. De wees Ja. wat er speelt, dat je... Ja, maar ik weet het niet. Ik geloof dat we het gewoon op aarde, nou begint het al meer. Nou ben je er meer van weten en dat. Maar het had een duur. Nee, het waren ja. Maar. Ja, een soort code in het gezin van, daar praten wij niet meer over. Nou, het kan. Ik weet het niet. Er is weinig of niks over praten. Dus. Want Jan die luidt begroeven in Sint-Jabek, Ja. Kerkhof. Ga je hem daar nou heen? 4 mei is dat het? Of 4 als het mei. 15 april is? 4 mei gaan wij eruit heen met een paar bosje bloem. En we zien ze nou en dan eens
Nee, in Akerwoude bij het monument. Daar kom je zo nou dan. Maar 4 mei, dat is, ja. Daar ben weer geregeld naar. Alle jaren trouwens. Als nou waarom zie je naar, je mem is ook al overleden, maar in die tijd dat het nog niet zo heel lang geleden was, had je hem dan bevrijdingsdag? Nee. Bevrijdingsdag, dat vierden wij nooit. Dat was er bij ons niet bij. Dan kwam alles ook wel weer om. En dan, nee, dat was er bij ons niet vierd. Nee. Ik was er niet bij. Wat kwam er dan waarom? Nou, weer het 45, dat menne rare jaar, dat kwam weer boven. Ja. Hè? Nee, dat is bij ons in 45 nooit vierd. Nog niet? Dat wordt ook niet meer zwaar. Nou, nee, daarom zeg ik, nee, er wordt niet zoveel aan de een. Nee. Maar toch, ja, die 10, dan denk je gauw eens aan die 10 weer om. En begin mooi zo. Het is wel 15 april gebeurd, maar ja, dat is gewoon mooi. Dan denk je prot aan die 10 weer om. Ja. We komen nou zo weer wat naar die 10 toe. Dan merk je het, nou zelf wat ouder bent ook, dat je denkt van ja, nou is zoveel jaar geleden. Ja, nou ja, denk alle jaren van, nou is het zoveel jaar geleden. Dan is ja, dat is gewoon zo. Dat is... Ja, zoals ik zei, het is 45 voor ons, het is wel een raar jaar. 45 is een jaar wat... Ja. Nou, heeft toch herinneringen aan de begrafenis van Jan? Nee. Nee? Ja. Bist er bij geweest? Ja. Ja, ik ben erbij geweest. En ik weet niet, ik heb wel herinneringen aan de begrafenis, maar van wie van tweeën, ik weet het niet. Nee. Ik weet het gewoon niet. Maar dan mocht hij in een auto en dat was mooi. Ja. Maar, ik was 6 jaar en nooit werken in een auto zitten. En ja, dat was wel mooi. Maar dan weet je niet meer of dat van ik de weet zuster of dat van Jan niet. was. Nee, ik ken de beelden waarvan ik krijg alle gaan, maar had dat nou van Jan of had dat nou van Griet was, ik weet het niet. Nee. Ja, hij was toch een man van het verzet. Het was een bilkert. Er is in het hele beeld niks wat aan hem herinnert. Hè? Nee. We hebben het daar lessen ook over gehad bij Lalle Rondaan. Die toch de kraak op het gemeentehuis zetten. Het ervoor zorgde dat een heleboel mensen toen niet meer door de Duitsers gepakt worden. Kon ook daar niks herinnerd. Ook aan Jan Kaper niet. Hè? Nee. Wat vind je ervan? Ja, wat vind ik ervan? Ik geloof niet dat wij zo binnen. Ja, wij zeggen van nou, de demonstraten, dat wij binnen mensen van, ja, dat doen we hebben dat een en klaar. Ik weet het niet, maar nee. En die Marem heeft ook nog even Siebersmastraat en zo. Ja, ik weet het niet. Ja, ik kan me bijvoorbeeld voorstellen, zo een stukje onrecht, weet ik hoe niet uit zo'n noemen moeten, maar toch een nagedachtenis aan toch een man die het leven laten heeft vanuit het verzet, het verzet tegen de Duitsers. Ja. Maar ja, ik denk dat het bij ons niet zo bekend is wat hij deed. Hij had altijd vatbeest. Het is meer in de wouden is het eigenlijk gebeurd. Daar had hij uiteindelijk het verzet pleegd. Ja, dat is waar. Ik dacht niet, hier is het werk niet bekend, dacht ik, wat hij al gedaan heeft. Nee. Als nou die verhalen over hem leest, heeft hij dan het gevoel dat het over die broer gaat? Of is het een vreemde voor die? Nee, ik heb wel, ja. Nee, ik heb wel het gevoel dat het over mijn broer gaat, ja. Ja. Nee, omdat ze hem niet kennen. Heeft. Nee, maar ja. Ach ja, Jan, blonde Jan, ja. Ja. Zijn er nog foto's van hem? Die staat bijvoorbeeld heeft? Nee, ik niet. Cor, die had nou al een foto, maar ik heb, nee, er zijn weinig foto's, heel weinig. Maar de Cor die had nou al een, ja. En elk jaar, 15 april, 4 mei. 4 mei, alle jaren weer even naar het dorp. Ja.
Dit is aflevering 22 van Net Verjitten. We praten hier over in mei nabestaan van slachtoffers. Mijn tweede gast is mevrouw Nienke Engelsma van de plaats. Ze ben op 27 augustus 1934. Mevrouw Engelsma is een zuster van Jacob van de plaats uit Bitgemolen. En Jacob van de plaats weer krijgt als Jan Kaper actief in het verzet in de oorlog. Zo wie hij onder andere belutsen bij de oorval op het distributiekantoor van Bitgemolen in de nacht van 14 op 15 augustus 1943. Op 20 oktober 1944 kwam Jacob 2 Duitsers in. Hij zou koffie brengen als je een huid en een knecht die in het loon aan het hekkelje winnen. De Duitsers raapen Jacob aan, hij gierde van terug en waardoor delsketten. Behandeling door een huisdokter en later in het ziekenhuis hulp net meer. Met iets om jouw verjaren verstoor Jacob van de plaats, nog maar 20 jaar oud. Mevrouw Engelsma, dat verhaal, je bent van 1934, doe je het zien hier? Ik weet het zien hier, ja. Het weer mijn grote broer. Jouw grote broer, hij weet het zien hier ouder. Hij weet het zien hier ouder. Ja. Kun je dat nog goed herinneren? Ja, zeker. Als wij herinnerden wij uit de legere squallen in Hoestegang, Bitgemolen waar Langerstraat uit, dan heel vaak dan ried je met de fiets achterop en hey, was het mooi? Nou, dan ziet hij voor op een stang en dan ging hij maar naar huis. Ja. Het ben ik van het probleem kan helpen. Ik was vroeger een allerakelijkste stotteraar en ik hoorde er net zeggen. Nou, en mijn tweede broer die pestte me dan wel even mooi. Maar mijn oudste broer net, die zei, ik zal je wat vertellen. Was vaak achter elkaar zeiden rattige parren. Nou, dat heb ik die en ik heb er 7 geleerd. Ja, ja. Ik heb plezierige herinneringen aan die jongen. Ja. Ja. Hij ziet in het verzet. Wist Hij je ziet dat? het. Nee, dat ken ik. Nou, het zie je hier haast net weten. Ik weet wel dat er snel een stiekem verdween. En nou, naar de radio luisteren. En ik denk, nou, vangen ze dat nog toch op? En ik kon het ding nergens vinden. En verder, ja, er waren een paar naaiarbeiders bij u in de huis en die slipten bij je beppen. Maar dan had je een idee en besef wat het inhoudt. Nee. Gewoon net. Je accepteerde dat als Ja, als nog gewoon. even, ja. Ja. Hij is onder oren belutsen geweest op de overval op het distributiekantoor in Bitgemolen in 1943. Dat is ook iets wat jou in de boeken houden. Ja, en hek net eerder jongen als in optocht een bevrijdingsfeest, dat er het vooraan van die borgerij kop hadden om afbeeld waren en dat daar toen namen van mijn broer op stier. Middels nachtrijden horen. Ja. Zei, hé, wie is Jaapie daarbij? Ja, nou ja. Er waren een soort verhandelen en praten in de huis. En dan waren die eens bij en hup, naar boven. Ja. Dan wist je dat gewoon net. Nee. Maar letter doet je ouder weer. Ja, in de huis is het natuurlijk dit meerdere malen te sprake geweest. En uit die herhalende gesprekken heb ik mijn gegevens opdienen. Ja. Zoals zie je die Santje, juli. Nou, dat was een speciale dag bij in huis. En 20 oktober, als een akelijke dag. En ja, dan mag je elkaar daar die eruit zetten. Dat woord toen net, dat eerste jaar van 44. Nee, van mijn huid, die werden net 4 jaar. Zijn vrouw bellen op. Nee, die bellen net op. Die kwam, kom je jong bij u, dan verdivideren dat praat misschien wat. Ja. Allereerst om mijn houden dus een beetje noffelijker te maken. Ik ga even waarom naar 20 oktober 1944. Het verhaal heb ik heel lieds maken. Kun je jou iets van die dag herinneren? Ja, dat ik uit Squallen waar ik kwam. En dat een mevrouw op een dik stier. En ik zei, daar is die het buisje, want die had met me voort. Oh, nou. Daar wist ik dan verder nog niks van. Nou, is altijd de middags, toen was ik opvangen terug. Een mooie in Bitgemolen. Dan moest je maar buis komen, want die had het met me dus. Nou, toen kwam ik pas achter van, wat is er dan bij u dus? Nou, Jim Jappie, want dat zijn wij, Jappie. Jim Jappie had een ongeluk gehad en hij had de mem bij de man in het ziekenhuis daar. En voortaan kwamen ze dus thuis en toen helden ze mij op. Ze zeiden, nou, Jappie er niet meer. Dus Jappie is stom. Als je jou vertelt doen Ja. hoe het gebeurd is? Nee, want ze had mem hier net een soort praat. En nou, als bij en daarbij zittende, waar moest je wat vragen? Hart was apart, de grootman. Die zit daar in de stoel te gaan, die mem kwam net een zinnig woord. Ik wist het dan, ik ga het niet meer. Nee. Op die dag dat ze
thuis kwam, want ze binnen dus in het ziekenhuis West. Hè? Ze binnen al die tijd bij hem West in het ziekenhuis, ja. Ja. Dan komen ze thuis, ja, dan moet ze het vertellen. Hoe kun je je nog herinneren hoe zij wien door ze thuis kwamen? Nou, verslaan. Ook richelijk verslaan. Zo kan ik het nog omschrijven. Toen vond ik het manoeuvre, het optreden van haar en van hem. Gewoon. Het zingen hier een de raadje aan, dat je haar daar bij de tafel zit gewoon. Dat gebeurde niet. Nee. Ik werd, voor mij uit de boeken, als je lezen hoe het gebeurd is, het is echt ongelooflijk bewust gebeurd. Hè. Er is online een peel om beter te richten. Steun te zieken van het richten, ja. Ja. Ze winnen van plan die jongen te pakken. Zo. En waarom? Die gewoon met er in voortdoen. En daar waren op sketten, als wie het gewoon wilt. Want ze konden net weten wat ze scheren. Onmogelijk. Nee, dat wisten ze net. Ik bedoel, het wie net zo dat ze ziek naar hem want hij ziet het in het verzet. Hè, van werk dat hij voortdoen denkt. Ja, maar dat het altijd ook richelijk in het verborgen werd. Zat dus, ik zei bij die opdracht, ik pas bleek dat Jacob van der Plaats er ik bij je weer. Ja. Dat het nooit in wet, dat het altijd in het verborgen was. Rieselijk verborgen dus. Ja. En hoe in mijn aanwezigheid, hoe dat ik net hoe praat worden. Want dan heb je een neitje om bovenfamke te vertellen. Dat kon gewoon niet, daar heb ik begrip voor. Ja. Gewoon, ja. Maar ga je nou net de behoefte gewoon, misschien nou nog wel, om precies te weten hoe het aan gongen is. Ja, motieven, die winnen zelfs heel banaal, want ze skeren gewoon. Ja, ze skeren gewoon. Ze winnen op de rugtocht, ze winnen bang, ze winnen angstig. Ze stelen de fietsen die ze krijgen gewoon. En ze skeren op alles wat los en vast zit. Ja. Zo. Een paniekreactie. Ja. Ja. Als hij net voortron weer, hij heeft dat gevoel wel eens. Stel dat hij net voortron weer. Ja, dan je misschien verklaren, maar dan waren op zo'n grote Vlaamse kerel zo'n van Leij van Leden zich net aanmeldt hier voor de arbeidsdienst, wat en ik. Ja, zie je het in een gevaarlijke leeftijd. Ja, Ja. hij wie de maais van Squala kwam. En hij wordt naar de universiteit daar. Maar dan moet eerst oorlog maar zo wijzen. Zo. Ja. Ja, daar hoefde er net op gepraat te worden, dus hij bleef ik thuis. Er waren 2 Duitsers die het hem, er is heel ingesketten, hem misschien ook wel 2, dat blijkt nergens uit. Weet je wat er met die Duitsers gebeurd is? Ben die Geen idee van. Gestraft? Geen idee van. Nee. Maar de interesse wie ik net zag, dat men daar achterom kwam. Ben je hem ook net? Nee, want dus mijn broer, inmiddels de beide onderdoeken die winnen voort. Maar alles wat ik maar Duitsers en uniform te maken, daar ging we grote aanschrik van. Want net alleen dat we dus die beide onderdoeken zien. Een jongste zuster van mijn mem, die wie ik bij in huis. Die wie als jongste toegebleven, die huishouden en die wennen dus buis. Die wie bevriend was met een van die onderdoekers van de berg. En haar adres in een bos. Zij is van haar werk ophellen. Ze werken bij de coöperatie in Bergenmolen op kantoor. Dus ze waaihellen. Toen is er huiszoeking bij huis Thuiswest. En mijn tante dus, Moike, die is gevangen genomen. Die is naar Leeuwarden-West. Die is naar Arnhem-West. Die had in Scheveningen zitten. En die weer eigenlijk, nou misschien een jaar later, dat dit mijn broer ook aan, weer die weer thuis. En ze zeiden nou, niks meer, maar dat volkmaatje nou. Nee. Dat kan ik me voorstellen op het moment dat ze nog de overheersende macht binnen. Ja. Na de bevrijding. Ja, maar waar mij erop aanspreken? Het waren naamloze Duitse soldaten. Ja. Dat is haast niet doenlijk. En met die de vinger opsteken van ik heb dingen, die doet het nooit. Dat kent u niet. Nee. Dat wie niet met achterhelling. Ging je hem haat, zijn de Duitsers? Ja, eerst grauwelig gaat. Ja. Ik later on vakantie in Duitsland, daar ga ik nog maar net in. Iets in die geest. Ja. Zo, ja. En het wie net dat toch die haat en toch die angst die erbij heerst, mijn hart net met mij werk gewoon. Oh nee, na de haan had er nog een machinist van de spoorwegen bij huis West. Want dat wie eigenlijk deed van mijn hart, dus hoe ze is besmet is, ze is nooit weer komen om wat te zieken, dat die jongen hier maar komen, hier is je veilig.
Dat wist ik net, dat dat een machinist van de spoorwegen was. Nee. Alleen er roen een lokaal spoor terug met gemolen heen, aardappelen en dergelijke. En wij gingen op je legere squallen en dan, de trein komt eraan, Sjen. En wie zit er in de trein? Dat was Klaas. En zei, hey Klaas. Ja, en dan met die Sjen. Dan ging van de grote stoomketel van dat geval, ging even hier, mocht ik even een heel groot vuur Sjen. Nou, mijn dag weer goed. Ja. Ja. Ik kan me voorstellen dat zo'n barn zodanig ingrijpt in een gezin dat het al je roos werd. Is dat zo? Ja, ik geloof dat mijn broer en ik een extra vrij leven terugkregen hebben. Want ik ging altijd de gedachte bij zijn hart op achteroen, deze ben er nou nog. Eigenlijk ben wij maar als verwende klieren opbracht, ja. Dat heb ik later wel ervaren. Ja. Ja. Ja, wat u het vond, dat koor ik altijd wel. Ja, echt extra vrijheid. Ja. Ja. Hier, mijn verlet van de motorfiets. Nou, dan kwam er een. En dan wou ik de haast me niet bewijzen, ik wel eens ha. Nou, dan hoefde dat. Vooral van mij, mijn broer mocht het wel. Dat Franse hoorde dat direct nog net. Nou, toen ging ze rijles en ik helemaal niet bewijzen. En toen werd ze gerust een protter. Ja. En in betellen flat weer de rekken die toen achter mij kwam. Dus je zegt dat heeft Ja. duidelijk een verhoring teweegbracht. Wij hebben vrijheden kregen die we misschien normaal net kregen niet. Nee. En de orenkant, dat je zei van ja, het abrupte gemis van een zoon, van een broer. Ja. Een stukje leegte in zo'n gezin. Ja. Oors dan bij Kaper. Jan Kaper weer net in een huis. Hij weer bij hem in een huis. Ja, hij weer bij zijn huis. Maar hij weer blijven bij zijn huis. Je hoort op te zien en nou zo zeggen het is een poster. Maar het weer een ongelooflijk verrutte foto die er hangt. En het weer ja. Waarmee hij dus min of meer toch nog domineerde in het gezin. Nee, hij had net domineerd. Hij had er gewoon bij. Ja. En het kwam vaak te sprake. De vrienden die er hier van squallen en uit mijn best er nog maar water op bewaar squallen gingen weer. En op een legere squallen die is een trouwadvertentie in de krant. Ik zie het bij Jap in de klas. Ja. Zo, Die linken werden steeds langer. Ja. Dat wist ze. De wie ook een studievriend. Jan Martini. Jan Martini. Jan Martini zit in Heerenveen. Jan Martini wie een Indische Nederlander. Die het dus correct voordat de oorlog daar in het oosten uitbreid naar Nederland. Daar kwam om de vervalstudie te doen. Die weer bij een omgemoeid in Heerenveen. En die kwam gauw bij huis. En die helden ze volk van het Rijn in Meppel. Dat ging naar Heerenveen. En dat kwam dan bij een omgemoeide van mij in Ljouwtelonen. Die wen boven de coöperatiebakkerij in Ljout van de Oude Galileeën. En dat we een specifiek Duitse bakkerij worden. Nou, vaardige plakken daar bob opburgen we. Wie er eigenlijk net. En wie de kust dan wat vaarlijk, dan gaan ze terug naar Beethoven. Ja, die Jan Martini had nog heel lang contacten met je oorhouden. Ja. Nou, die dus afgestudeerd weer, het er bij mijn hart man naar West, maar de vrouwen erbij. En dat vonden ze heel plezierig. Ja. Ja. Ik stel jou de vraag, maar ik ken het antwoord haast al wel hier. De bevrijdingsdag, vier je met? Ja, het niet hebben zijn van, dit is nog altijd wat wij als werk verdienen. Hier hebben we uitzoen, na de bevrijding, je moet het meenemen. En dat is het gebeurd. Dat wel dus. Ja. Ja. Mijn hart had zelfs, toen het nog net 4-jaarlijkse herdenkingen weer en er dan alleen maar een soort dienst in het kerken weer, het mijn hart zelf van sprutsen. En die propageren dat zo van bedenk de bevrijding. Ja. En daar heb je van omgang geweest. In Heidemem heb ik altijd daar wennen blijven wonen, dat ze doen wennen. Die weer onder dat plak vast nagelen. Dat weet hoe ze, wat ze dus zelf bouwd hebben, wat ze dus een bijna kregen hebben, en wat zijn eerste jongen uitdroegen is. Ja. En ik nog uitdroegen zeg ik nou. Het weer de lijkkoets moest komen. Wij waren op de achterhand van de Lange Straat en naar Betegem op de begraafplaats. Nou, dat wil ik absoluut net. Hij is op een eigen wijn van zijn huid naar Betegem gebracht, maar de knecht die toen bij u in dienst weer. Zelf reden naar Betegem gebracht.
je hem zelf dien? Nee, die knecht van u. Knecht had het dien. Ja. Is Reinder. Zelfde knecht die het doet, maar hem aan het werk weer doet hij de koffie brengen. Ja, precies dezelfde. Ja. Die had zulke lange jaren bij zich. Ja. En ja, dat waren in wezen. Ik een huisgenoot mij. Zo. Ja, ik heb ooit net het idee als is hoes thuis dat ze hier van Jan en allemaal. En nou, dat is wat volgens mij. Maar daar kwamen altijd goede vrienden. Zo. Ja. Ja. Er is een ombod west om Jappie te herbegraven op het ereveld in Loenen. Ja. Daar kon toen mijn huid en mem net meer op beslissen. Die winnen beide niet meer. Dat we dus in zo'n zandig ben die beide staan. Maar het huid en mem hebben wel eens zijn. Er ben zo'n soort waaierrek in oorlog. Een onbestemde begraafplaats kregen. Wij werd de jongen laat. Hij laat in Wittgem. En dat het de reden was van mijn broer en mij om toen te besluiten. Nee, hij bloot in Wittgem. Wat vond je van het ombod trouwens? Nou, het is ere wie een ere toekomt, maar om een herbegrafenis te houden, speciaal op het ereveld er in Loen, nee, dat luist niet. Dat luist niet. Hij hoeft het net op een ereveld. Dat plakje hij zelf ik nooit woon. Hij de werker achter de schermen en in de stilte. En nou, moeten wij weigeren om dus, te herbegraven in Loen, denken wij dat wij ons eens voldienen hebben. Ja, ja. Want hij wie een nette man van vertoon en dat soort zaken. Nee. Het is van weinig en kon hem eigenlijk. Dat weer die jongen die altijd op een fiets naar de auto ging te leren, dat we dan nu drukken. Zo mensen die hem net kon. Nee. In tegenstelling tot Jan Kaper is er in de gemeente, maar ik boet in de gemeente wel een gedenkstien. Ja. Dat Jappie van der Plaats op zit. De eerste die zit in de Squallenwettie. Ja, doet hij iets op in zitten? het gereformeerd gymnasium in Leeuwarden. Ja. Die squallen het heen en west. En nou, ten lange leste in het gemeentehuis in Melaldemerdeel. Te lang een les dus, zei je al. Ja, Dat klinkt iets van frustratie in toch? Ja, het is walgelijk. Had men van plan weer er een tankstien te zetten, dan hier het wel in 44, 47 of zo'n 40, maar net omstreeks 89. Het is op 4 mei 1982 is Die de 82, gedenksteun nou, der ben ik naar 2 jaar mis. Ja. Ja. Jofine vond dat Dat volle jaren waren maar. Het hier flatbare matten of het hier net meer bare matten. Maar het is al baat. Het is al wat. Hoe hij erop reageert? Doet Nou, dat ik ben bij de onthulling van het monument West. net? Ja. Wol? Ja, zeker. Ja. Daar hebben we een keurige uitnodiging voor. Maar je zei het is minstens Het is 30 jaar te laat. Het weer te let. Ja. Het weer gewoon te let. Ik kan wel zeggen, beter let is net, maar dat moet in zulke dingen net plak vinden. Nee. Toch ga je erheen. Ik ging toch niet. Ja. Het is hetzelfde gemeentehuis wat ik voor jou een hele werken heb. Ja. En vroeger werden dat de loketten werd men aangestudeerd van geboorte en overlijden. En een viskakt ophellen. Nou, daar is nog die rond te maken voor die herdenkingsdingen. Ja. Het gebouw heeft een andere functie gekregen en daarom is het gedenkstien daar. Ja. Je zorgt naar die gedenkstien. Als jongen van het feit dat je spreekt dat heel duidelijk uit vinden dat het 4 te laat gebeurd Ja. is. Wat vind je van zo'n gedenkstien? Nou, dat is op een plek met een soort mensen passeren. Onder andere de trouwzelenboppen. En die werpen dus een blik op zijde. En die zeggen dat. En dat is goed dat die dat zeggen. Dat vind ik echt. Ja. Daar tegenover staat een stien in het gemeentehuis die van evacuees uit Limburg komen is. Uit Venlo, ja. Venlo. Ja. Nou, die stieren voor het dagelijks. Ja, die is in Die 1942. stieren voor Ja, het dat is- dagelijks, ja. Ja. Zo had het gemoeden. Ja, dat is duidelijk. Toch, ja, nog hier een vraag daarover. Want hij zit er net alleen nog op. Nee. Er staan een aantal mensen uit deze gemeente op, onder oren lallen rondaan, die het maar een hele oren zaak om het leven komen is. Ja. Je vindt het terug dat één gedenksteen geworden is? Oh ja. Oh ja. Ja. Dat wie de man uit uw gemeente was. Ja. En wat voor actie dan ik, maar het is ten gevolge van die oorlogshandeling geweest. Maar ik wil vragen wat jou op 20 oktober toch? Dit moment? 20 oktober dan stap ik in de auto en kreeg naar bed gaan. Alleen de plussen of smargen, wat dan ik maar op ik ga niet terug en ik lees bloemen daar. En wat doe je op 4 mei?
op 4 mei, dan ben ik verbonden aan de gemeente waar ik nou ben niet. Ik aan de kerkelijke gemeente en dan ben daar de betenkingen. En dan ben ik daar. Want waar wij het ik maar bedenken, het gaat toch om die mensen. Je vindt dat het betocht worden moet. Want er Ja. binnen protte mensen die zeggen, Ja. ja, het is 50 jaar in. Het Ja. moet nou ophouden. Ja, het is net goed dat het in een achteraalhoekje trooien wordt. Dat het nou weer omgebracht is. Dat je een keer in de 4 weer, ja, de nieuwe generatie staat weer op en die heeft het net beleefd. Gewoon net. Maar dat blijft dan wel die en tof vroeger. Radio en televisie op 4 mei onder andere. Werd dan maar een neus op feiten drukt. Ja. En dat is wel eens nodig. En het feit dat jouw broer omkomen is in oorlog, versterkt dat gevoel bij jou vanzelf. Ja, een beetje kind. Geen oorlog weer. Nee. Geen oorlog weer. Dit is aflevering 22 van Net Verjitten. We praten hier oer en mei nabestaan van slachtoffers uit de Tweede Wereldoorlog. De derde gast is mevrouw Japke Zwaluwa Kuipers. Ben op 12 mei 1905 in Kimswerd. In de oorlog hier het echtpaar Zwaluwa een garagebedrijf aan de Oude Beldiek onder Sint-Jabek. Haar man, Aanske Zwaluwa, ben op 9 februari 1904 kwam via 2 onderdoekers uit Meppel te lanen in het verzetswerk. En dat verzetswerk besteed bij name uit het vervieren van onderdoekers en joden. De heer Zwaluwa hier een taxi en wie er dus zeer geschikt voor dat werk met zijn apparatuur. Op 26 april 1944 werd Aanske Zwaluwa aangehouden door de landwacht uit Sappemeer, nadat hij weer kwam van een rit uit Meppel. De gerre met zijn maat Eppo Streuper werd Aanske Zwaluwa arresteren en gevangen nam. Zwaluwa werd oerbracht naar het beruchte Skoltenhuis in Greens, kwam daarna terecht in het kamp Amersfoort en werd uiteindelijk op transport gesteld naar het concentratiekamp Neuengamme. Na de oorlog kwam mevrouw Zwaluwa te weten dat haar man in dat kamp op 3 februari 1944 om het leven kwam. Aanske Zwaluwa weer door krap aan 41 jaar. Mevrouw Zwaluwa, een garagebedrijf aan de Oude Diek. Dat bleek voor jouw man uiteindelijk de opstap te wezen naar verzetswerk. Stond jou achter die beslissing? Wat zei je? Stond jou achter die beslissing om Ja, dat zeker. te doen? Ja, zeker. Maar je wist ook dat het gevaarlijk was. Ja, dat wist ik al. Ja. Ja. En toch, En toch viel ik er alles voor. omdat? Dat hij dat werk deed. Ja, omdat het moest. Ja. Hij kwam op een wat een vreemde manier in het verzetswerk te landen, hè? Via mensen uit Meppel. Ja, ja. Maar die wien wel een oude dik. Daar heen zijn familie. Ja. En Sadwan, daar kwam die dan bij Aanske te praten. En die hebben het zin om zijn, dan mag u eens helpen. Dat zult wel. Ik was daar alles net gewaren. Dat kon net. Stel je voor dat ik eens iets verklapte. Ja, Dat kon niet. maar jou wisten dat je die, maar Ja. wat die nou precies die, daar wist je nou alles net van. Nee. Nee. Hij hier een auto met een gasgenerator, hè? Ja. Een grote ding erop, want brandstof wie er net, hier neem Nee. ik net, denk ik. We hier
Anderziet. Generator. Ja, Ja. Maar En- die altijd ervoor gaan. ja. Hoe lang duurde dat werk al voordat we te landen komen in 44? Ja, dat weet ik altijd lang niet. Dat kan ik net zeggen, dat weet ik niet. Wie het aan het begin van de oorlog of al, wie het al een periode oorlog? Ja, ik wist altijd lang niet wat er deed. Dan moest er weer even voort, nou. Ja, ja. Zei je dat? Maar zulk werk. En stel je voor dat ik eens wat wist en ik zou de boer verklappen, dat kon dan niet. Nee. Hoe minder je wisten van Ja. de oor, hoe beter het wie in Ja. die tijd. Hè? Ja. Op 26 april 44 moet hij een paar mensen voortbrengen. Het vermoeden is dat dat piloten was binnen. Weet je dat? Nou, zeker, hij heeft het me al verteld dat het piloten waren. Hij moest naar die auto en die moest er een meppel brengen. En dan zou er de nacht zou de blauw en dan kwam er horen maar als we waarom. Maar hij is net waarom komen. Nee. Hij is aangehouden in Sappemeer, door de landwacht. Hij had zo'n van, ja, wij zijn onderwijs naar het Vleenveld en jou, daar werken wij. Dus je mag dus maar wat gaan leren. Ze leeuwden hem net, hè? Nee, zeker niet. Maar zo hij wie een meppel en daar is er aangehouden. Hinter de landwachters. Ja. En daar heeft ze hem het Van Wijn het hem arresteerd. In Meppel. En meneer Van Wijnen, dat moeten we even vertellen. Meneer Van Wijnen, dat wie een hele fanatieke NSB'er, die voordat hij in Meppel terecht kwam, in Haas hier. Ja. En in Haas werd er een aanslag op hem pleegd door de verzetsgroep van Bruinsma. En wij lessentijdens oppraten in de zitstoring over Lalle Rondaan. Die Van Wijnen, dat wie, wat je nemen kennen, een min niet, hè? Een goeie man, nee, ja. Ja, jammer dat ze met die maken hebben. Ja? Jammer dat ze met die maken hebben. Hij moet je die wezen moeten in huis. Ja. Want toen is er overplaatst naar Meppel. Nou, en dan had er mijn man en die echt weer pakt. Ja, wie net. Hoe kwam jou te jaren dat je man vers hield? Nou, dat zal ik je vertellen. Die jongens van Dijkster kwamen bij mij, honorable Dick. En toen zijn ze je man is gearresteerd. Maar ze zijn, je moet me net angstig worden, want hij kon zo gauw mogelijk weer waarom. Ja, ik zei, ik denk van nooit weer. Dat gevoel hier in jou direct? Ja, ik zie het voort al. Doet er voortgaan, hier kost een nieuw gevoel. Toen zei ik, de schrik, er zal er wat gebeuren. Hij zei, ach, mensen zeggen wat zal er gebeuren. Ik zei, ja, wist ik het maar. Maar ik ben achter het kleedsteen gaan, doet er voortgaan. Ik dacht, er gebeurt al wat. Ja. Nu weer is het met tussen. Ja, dat is nu weer ja, hetzelfde wat Hille en Jan Kapers in mem hier, die zei van, Ja. komt net goed. Dat komt ik omdat het gevaarlijk weer, hè? Ja, het Dat is ziet zeker er ik gevaarlijk. Het is zeker gevaarlijk, hè? Ja. In Meppel zie je het er. Dat, Ja. dat kwam jou ook te jaren, dat er daar Ja, weer. ik ben orenduis naar de Massicese gegaan, naar Sint-Anneprachtje. En ik zei, mijn man is net tussengekomen. Nou, wat deed die? En wat moest die? Ik zei, die moest naar Meppel. Maar wie? Ja, ik zei, dat weet ik niet, hè. Ik weet niet meer wie er heen naar West is, maar hij is, daar waren we blind. Nou, dan heeft dat politiebureau bellen. En toen weer er iemand die zei eerst, nee, die man zit je net. Maar er had zeker een van de goede kant geweest, die zei, die man zit er al, zei dat met zijn die vrouw. En dan ben ik naar een paar dagen later naar Van Wijn, daar west. Je bent naar Meppel gegaan. Ja, Hoe? maar de trein, Maar de trein. ja. Ja. En dan ben ik naar die Van Wijn west, Maar wat voor doel ging je naar Meppel? om mijn man bevrijd te krijgen. Ja. En ik zei, Cindy Van Wijn, waarom had er mijn man arresteerd? Hij zei, dat weet je wel. Ik zei, ik het wel weten, hier kan het inhouden. Nou, en toen zei er, je man komt voorlopig net thuis. Ik zei, maar ik dan mijn auto en mijn cent terug. Want ik zei, ik moet direct leven. Nou, zei ik gewoon. Ja. De auto wie uiteraard in beslag nam. Ja, Hij hier nogal wat centen bij hem, hè? ja, een soort centen bij. 5000 gonen. Ja, ongeveer 5000 gonen. Want die garden weer op, we zongen een eigen garagebal. Waarom hierde die bij hem? Ja, dat weet ik niet. Ik denk dat er dacht het, als ik eens om vliegen moet, zomer in, moet ik altijd centen bij me. Dat denk ik. Ja. Die heeft hem dus aannam. Die centen nee. Ja, zeker. Hij ook nooit bij waarom zien. Nee, zeker niet. Nee. Nou is dat achternaai net zo belangrijk, die centen. nee. Hè? Maar we willen toch het beeld schetsen van... Die Van Wijn, hoe had die Van Wijn jou behandelen? Nou, ja, vast, maar toch heb ik nog gewoon maar praten.
Ja, ik weet heel gewoon zien die man. Ik zei, ja, waarom moet er mijn man vasthouden? Die hier niks dient. Nou, zo zit het. Ja. Hoe is jouw man daar behandelen? Wist je daar iets van? Ben je daar iets van te weten komen? Ja, dan moet ze een schandalen behandelen hebben. En toen de echo, die is door de koer van, omdat ze ze samen behandeld hebben. Die moet het zijn hebben wat ze dingen. Die jongen kwam uit Sappemeer. Die kwam uit Sappemeer. Ja. Echt, Eppo. Apple. Ja. En die is, door de mishandelingen die hij ondergaan had hij zo van ja, wij brengen piloten, onderdoekers, joden Ja, voor. zeker. Die moet het verklapt hebben. Ja. Jo, wie in Meppel, je kreeg hem net mooi. Nee, zeker niet. Nee. Mocht ik het bij hem? Je mocht hem ook net zien? Nee, wist niet. Ik kon niet begrijpen. Ik neem aan dat je wat mooi omheen, klein of... Ja, zeker. Ik ben later ben ik naar de grens geweest. Dan kijk ik naar het Skoltenhuis geweest. Want toen zit er later in grens. Daar had ik zitten. En daar moest ik klein brengen. En die kieten bij me, maar nee, ze vonden er niks van weten nog. Ze hoorden hem wel eten. En dan ging ik nou met een grote moeder. Ze zou behandeld worden. Dus zei, dat was niet van de goede kant die het zei. De vinger Moest op me de moeder stilhouden. Ja. Ja, ik ben in het Skoltenhuis geweest. Ben ik naar West. Bij die leeuwenman. Dat is altijd een misselijke kerel. Waar wie dat? Weet je dat nog? Ja, ik weet het niet. Ja, maar hij schold me raar uit. Maar gewoon gelukkig niet verstaan wat te praten doet. Ja. Maar dat die dus net zulke mooie bezoeken. Nee, Hè? zeker niet. Nee. Maar ja, je doet er wat. Maar je hier één ding in de kop, hij moet er Hij waai. moet er waai. Ja. Ja. Maar je kregen, om het maar eens plat te zeggen, geen poort aan de groen. Nee, wist niet. Nee. Zeker niet. Hij je daar in het Skoltenhuis, hoe lang had hij daar zitten? Nou, dat weet ik ze niet. Toen, jonker Lietsen is hij naar Amersfoort trekken, nou. Nou, die fase, doe eens naar Amersfoort trekken. De slag om Arnhem in september. Ja, doe ben ze naar Neuengamme rekken. Ja. Daar. Maar het eerst nog Het eerst in Amersfoort. in kamp Amersfoort zitten. Ja. En daar heb ik west, want dan moest ik klein brengen. Maar ja, dan heb ik gewoon die kleine al even naar weer uit nou. Hij je al bezocht om daar nog met hem te praten? Ja, maar daar krijg je een kommas voor nou. Nee. Dat bestaat niet. Je wist dus wel altijd wat hij ziet. Ja, zeker wel. Hoe kwam je dat te weten? Nou, ik heb me zeker een brief uit Amersfoort hand. Hij had jou één keer een brief geschreven. Ja, die brief ligt hier. Ja, die hebben Ja. ze gewoon. Ja. Ja, Dus toen mocht hij jou schreeuwen. ja, In die brief schreeuwt hij van, ik ben aardig zoon. Get ja, goed. ja. Dat is ik zo. Dan ben je er wel aardig zo'n. Net voor die brief. Ja. Hij schreeuwde om het cent, dan de hekker ik cent in de stuur. Ging je daar vertrouwen in, dat hij echt zo'n weer? Of toch Ja, van, nou, hij schreeuwt het wel, maar... Nee, ik dacht dat dochter mij. Als een muis. Dat hij net weer. Nee. Dat leerde ik niet. Nee. Toen is hij van Amersfoort is hij naar Neuengamme gegaan. Na de invasie. Ja, naar de slag om Arnhem, die Ja. september 1944. Ja. Kreeg je daar bericht van, dat er daarheen ging? Ja, daar kwam hij een thuis. Ik geloof van de Matten Kuken, van Oud-Baldiek. Daar had hij een bij me west. Dat het koerwijzer, dat Aaske naar Zwolle gingen weer. Naar Squale. Want ze waren daar, die ene ging naar Amersfoort en de andere ging naar Zwolle. Daar ben ik naar heen west. Maar Kees Faber, die rappelkoper van Oud-Baldiek. Daar ben je mooi naar Zwolle West. Ja. Maar daar En- weer hij net. Nee, en daar hebben ze me al wie een paar man aan de dik te werken. En daar hebben ze me bij de man gebracht. En dan heb ik de jongens naar de squalen west. Dus zijn altijd, want toen mochten ze luchten in de squalen. Maar daar weer er net. En toen is hij naar Neuengamme gegaan. Hoe ben je dat te weten komen, dat hij daar ziet? Daar ben ik daarheen geweest. Nou, maar net naar Neuengamme? Nee, net Nee, naar bedoel ik, Neuengamme. maar- Nee, nee. Maar de ene troep weer naar Neuengamme gegaan, zei die de kuken. En de andere troep weer naar Zwolle gegaan. Toen werd het voor jou In de duidelijk. squalen. Ja, toen werd het voor jou duidelijk wat hij Dat ziet. hij daar bezig is. Ja. Snap je? Ik vanuit Neuengamme had je nooit iets meer van hem jet, hè? Die brief. Ja, maar die kwam uit Amersfoort.
Nou ja, maar wij wisten wel dat hij naar nu Ja, maar daar heb je al verder geen bericht meer van Nee, gewoon. nee. Ja, dan heb je alle waardingen om hem te bevrijden van Ja, Meppel zeker. en om mij Amersfoort daar. Ja. Hoe wie je dat dan? Wil je daar net verschrikkelijk, ja, wat wil je ervan? Nerveus, lullig, verdrietig, angstig? Je mag iets dichter bij de microfoon, ja? Oh ja, trots zetten. Moest me best dan om vrij te krijgen. Ja. Dat zie je, dat koe en dat doe ik. Ja, dat voel net afgezeld. Nee, het slagen net. Hij al letter jet. Want je krijgt heel let bericht dat hij daar verstoren is. Ja. Wanneer hij dat kregen? Nou, dat we al weten lang, toen werden we al bevrijd. En toen wisten we nou nooit wat. En dan kwam er een man uit Sint-Jabek bij me. Ik weet nog net precies meer hoe die man heet, maar dat was een rappelkoopman. En die zei, ik ben naar Den Haarwest, naar het Rode Kruis. En hij zei, daar hing het een list, daar staat mijn broer op. En hij zei, daar staat jouw man ook op. Ik zei, dat bestaat niet, je komt vast weer waarom. Maar hij is net weer waarom komen. Nee. Zo zit het. En toen ben je erachteraan gewoon, nou, dat wie inderdaad wie. Ja. Dan is er Bart wat jou eigenlijk al wat vreest hier, denk ik. Maar dan is het definitief, hè? Ja, zeker. Ja. Kon je wel begrijpen, dat gewoon zulke rare praatjes van die concentratiekampen. Dus, dat zullen wel heel moeten. Ja. Ben je al letter nog iets gewaar worden? Hoe die daar behandelen is, hoe die verstaan Nou, is? nee, want er sprak dus nooit in waarom komen. Nee. Nee. Net als dat briefje vanzelf van die brief, nou. Daar hadden we van de koningin een briefje gehad. Hij stond. Ja, een ziekte, longontsteken of zoiets. Ja. Ah, ik zei ze hesiteer maken. Was niks. Je hebt een briefje van de koningin kregen. Ja. Daarin schreeuwt de koningin, Wilhelmina in die tijd, dat nou maar zeker aangenomen worden moest dat hij daar in Nijengamme verstoren is. Hè? Ja. Jo, heb ik nog, hij had nog een onderscheiding gekregen van de Amerikanen. Ja. Ja, zeker. Ja. Nou, het zijn wel Amerikaanse piloten, wist hij. Die hij vervoerd heeft. Dat mag je haast aannemen, hè? Nou, dat is één vast, verband zeker. houdt Hè? met Dat het andere. staat er maar zeker op, dat ding. Ja. Ja. Ja, dan gaat je man voort op een goede dag en die komt net weer waarom. Dan Nee. kan ik me voorstellen dat jou, Nou, dat is verschrikkelijk. ja, En hier in Jood nu zo de bevrijding, nou. Wij binnen net bevrijd. Dus wij vinden het fijn dat de mensen bevrijd zijn, maar wij binnen net bevrijd. Wij missen het. ja. Hoe steen je het in wat Duitsers? Nou, daar heb ik net zo mooi bericht over. Alle Duitsers zullen net verkeerd wezen. Maar dit vind ik zo verschrikkelijk. Als zij ze samenhandeld hebben. Dat ken ik nooit en nooit ervan. Ik net als je weet dat de huidige generatie Duitsers daar niet meer uit te steen had. Ja, maar dat hij toch altijd te goed moet met de kweren gelden. Jo, zei ze nog, ik ken het net van Jan. Ik ken het net verwerken. Nee. Ik ken het net van ja. Als ze gevangen om heen, maar als ze samenhandeld hebben, dat ken ik nooit ververen. Jo, hebben we contact, gewoon misschien nou nog wel, maar de stichting 4044, hè? Ja, Daar heb je goede steun aan, hoor. ja. Ja. Als er wat is, dan kunnen wij naar roepen en die meesten helpen is geweldig. Ja. Ja, ik heb altijd nog contact mee. En dan hebben we weer een feestdag in de labij. Nou, en dat zou ik niet graag missen willen. Nee. Want daar hing je komen. En de meesten bij oude kameraden, maar ja, die ben er als niet meer. Nee, dat wordt staren al minder, hè? Ja, Ik denk, in jouw geval zou je kennen, wat oerbloed is het verlies, hè? we moeten alle keer soms stekkenwacht missen, maar dat kun je wel begrijpen. Ik ben het zo oud. Ja, maar ik bedoel, wat voor jou persoonlijk bloed is het verlies van je man. Het jou aan de oorlogsjaren waarom denken. Dat bleef er.
Het is krap om 2 minuten verzonnen. We zorgen op deze uitsturing waarom in dichtvorm. Voor die 2 missen staan wij oranje in stil bedenken en met boog de holle. Want het gemis is zwier, nood wij zo volle weerom van haar en jou ontbrekken aan een ein. Voor die 10 vezenissen, martelholen en helse kampen staren gewoon verbled ben, 4 van hoes, mank vrede brune bolen. Weet dat de jiske rest, weet nimmer net. Voor die in de ieren moon verbieten stenen, vergleesterende lopen, maar de eigen wiet iepen, die van de allerlaatst giene naar de eerste kiem, die jij in gloede zegen. Voor de soldaten van de vrije volken, die de overwinning net meer krijgen te zien. Toch dat de griemen van de oorlogskolken haar wijs scoorde uit het lippen, net te oceaan. En net te tellen, die dus hetten groetje, die dus ontvoelen voor de vrijheidsdag. Ja, zal hier de vrede net meer moetje. Boog del de vlaggen, boog de holle mei. Wilt u na deze uitzending met iemand praten, maar kunt u of wilt u dat niet met iemand uit uw eigen omgeving? Dan kunt u bellen met de SOS Telefonische Hulpdienst. U hoeft uw naam niet te noemen. Aan de telefoon zit een vrijwilliger die naar u wil luisteren. Het telefoonnummer is 058 13 20 00 en is dag en nacht bereikbaar. Wilt u per se met een vrouw praten, dan kunt u bellen naar de vrouwentelefoon. Dit nummer is 058 13 33 00. Dank voor deze uitzending geduurd naar Hillekaper, mevrouw Nienke Engelsma van der Plaats en mevrouw Japke Zwaluwijk-Kupers. Na je week ben we er weer. We praten dan oren over de fusillade van Ronriep. Na je week toons die om 6 uur bij Radio 1 horen. Net 4.